Van dichtbij. Gasten uit de streek, bij u zo'n tafel. Waar binnen ze echt en wat droodharren? In deze podcastserie van dichtbij gaan wij op zoek naar de persoon achter de functie. Dat kunnen mensen wezen uit de politiek, het bedrijfsleven of een sociaal-maatschappelijke organisatie, cultuur of muziek. Wat drijft hun? Wat is hun aankomst? En hoe binnen ze kwamen, werd ze nou stinnen en binnen er nog toekomstplannen. Joert is mijn gast Griete Skaafstal. PvdA-politicus in de gemeente Noord-East-Friesland en in het dagelijks leven werkzaam als manager bij een grote jeugdzorgorganisatie in Friesland. Griete, welkom. Dankjewel. Hartstikke fijn dat je Ja, grote eer. mijn werkje wordt. Wat zei je? Ik vind het een grote eer. Ja, ik vind het superleuk dat je hier bent. Hey, ja, eigenlijk ben ik gewoon wel heel nieuwsgierig. Het wordt van gezin komt Griete Skaafstal. In wat voor zin. Nou, ik ben geboren en we met mij altijd heel grutskop op eerste autoloze zondag in het kabinet Den Haag tijdens de oliecrisis. Ja. En mijn had men ben bij werkzaam in de psychiatrie. En dus men vertelde altijd, ja, en hij was de enige die op die dag nog mocht rijden en die koe heb thuiskomen. Hier naar de Citroën, want ze hier een vrijstelling op die dag dat ze met een auto mochten. Ik ben geboren in Jelsum, aan de voet van een vliegbasis. Wie een heel iets reetje vroeger eerder nog, Pieter Rindert reetje. Dat moest toen verdwijnen, want er zou toen al een fjouwbaas die komen richting Stiens. Eerder nooit kwam, nou, toen ben wij verhuisd naar Stiens, want dat moest helemaal afbrutsen worden, dat reetje. En ik ben eigenlijk opgegroeid in Stiens. Mijn jonge tijd, en daar heb ik hele goede herinneringen aan. Heb je hier steek broertjes, zusjes? Ik had een broertje, van heel jonger. Ja. Ja. Kun je een beetje omschrijven hoe die Bennett wie in Stiens dan? Mijn Bennett. Ik wie 4 weer, want in Simmer had ik toen maar eens met mijn broer nog een heel raar auto-ongeluk gehad. Dus toen had ik lang in het ziekenhuis liggen, want de techniek met nou was, maar dan moest ik in tractie lezen, 2 maanden lang. En toen ik uit het ziekenhuis ontslaan was, toen werden wij al in Stiens, dat we heel snel gaan. En dat is niet in Benne, die gaat dat al zo snel. Dus toen werd ik 5 en ik had daar tot mijn 16e wennen in Stiens. En ja, dat weer een moment in mijn leven wat best wel verdrietig verroen is. Dus ik ben vrij jong al het huis uit. Dat is wel een hele moeilijke tijd geweest, maar ik heb me heel goed herpakt en hervonden en dat heb ik opred. Ja, dus ja. Dat weer wel een, is dat een traumatische tijd geweest voor jou? Ja, dat is voor mij wel een traumatische tijd geweest, ja. Dat was zo jong uit de hoes en gist? Ja, absoluut. En toen ben je elders bij gegaan of op die cel wel doen? Ja, ik had een skoft ergens, komst in een soort opvangsituatie, komst te lonen en uiteindelijk ben ik bij een gezin te lonen kwam wat net helemaal veilig viel. En ik hier een fantastische kwam hem toen ik hier een vriendje. En ik ben Witse nog steeds heel erg dankbaar. En die had mij uiteindelijk ervoor geholpen, dus daar had ik een heel skoft bij wennen. Ik weet wel waarom is die is. En uiteindelijk is alles wat rustiger geworden en hoe skill je oud. Dus je kunt een soort in je leven verneren. En ik overleven. Maar toen wist je al vrij jong al leeftijd, zelfstandig ben je? En dat wie ik in Ljouwert? Wie in Ljouwert, En hoe doe je dat dan? Want dat wie een beetje puberteit, of wie je van werk doen? Ja, ik deed de HBOV, verpleegkunde. Ik ga eerst nog een jaar leren PABO dienen. Maar toen, ik ben PABO, want ik wil lerares in het basisonderwijs. Maar moest mijn snuffelstage erin en toen denk ik, verdrietig ben voor de klas. Dit is voor de band echt net leuk dat ik hier kom werken. Van mezelf ook net. Dus met me dan altijd, kritiek je maar naar de HBOV, we maar verpleegkundige, ben we al een jaar. Dat wie een advies en ik ga het maar opvolgen. En dat is, voor mij had dat goed uitpakt. Dus ik ben toen, ik had een HBOV die in het NHL. En ik werkte daarnaast bij de postbank, bij de ING, ik maak een skin. Ik deed wat voor de kunstacademie wat werk en zo ben ik het hier trok aan. Waarom naar die puberteit? Wat voor puber wie Griete? Want daar lijkt toch wel wat een verliezen eigenlijk al. Ik wie op lagere school, ik kon goed leren. Ik ben nu stroomproef veel weer gymnasium. Ik wilde dit veearts worden, van een liedvanke. Ik heb maar één ding, koeien, hinder, skiep, veearts. Daar wil ik alles op inzetten, dus ik kon naar het gymnasium. En toen ik kreeg reetje, had ik
dan klinkt het net dat je krijgt dat je leven hoe speelt is er ongelukken, maar soms is dat exact. Toen had ik een slim ongeluk gewoon op een vrouw op Bootsberg in Ljout. Daar hier de brugwachter een fout maken, dus ik wie te keer mijn vriendinnetje en een andere auto en toen ging de brug omheen en ik wie de laatste. Dus ik ben toen van heeg afstand naar beneden met de fiets en daar had ik toen behoorlijk schade oproem. Sowieso ben ik lang buiten Westen om het zo te omschrijven, maar ik hier daarna eigenlijk wel frontaal letsel en ik kon geen algebra meer, dat is het punt. Dus ik ging in Tosken meer door de val, maar ik kon mijn brein geen rekening meer en zeker geen algebra. En dat had ik nodig om uit te kunnen stromen van geneeskunde en veearts. Dus ja, toen ben ik eigenlijk wel wat geen ziekje naar wat ik woe, want dat was mijn ideaal, mijn droom. Ik was veearts en nou, ik wie iemand uit dit gezin die Safir komen koe, want ik kom uit een hele eenvoudige achtergrond, het werken de meesten. Dus mijn is kwam met Peerses Morgat en mijn pa weer heel jong al invalide, dus mijn beppe moest zich ook zien te redden. Dus ja, iedereen weer trots. En ik weer trots en ik moest mensen teleurstellen. Maar ik kon het niet meer. Dus mem had toen altijd wel zijn van, want dan werd je intellect met, nou dat weer meer dan genoeg. Alleen nog toen er wat verloren en dat klopt. Ik kon dat. En het is wurg, maar inzicht van nou, weet je dat, maar toen net. Ja. En nou, dan worden ze al vanzelf, jongetje 20 jaar, dus toen studeerde ze nog. Ja. Hoe ook nog? Ja, daar ben ik zo wat terug in een roen. Hoe ik net een soort van het dwang, het lijkt me wel. Het leren ging niet makkelijk af. Ja, dat stik wel, ja. Nou ja, eigenlijk zoek ik een vraag stellen willen, is er een ding uit die Bennetiet, die is toch vooral altijd mijn om haast, nee. Ja, nou, die leven wat er nee. Ja, dat hak wel, want ik kom uit een, dat is helemaal geen verwijt naar iemand, maar dat is een generatie. Ik heb mijn hart met komen, denk ik, analyseer ik van mezelf weer een generatie. Dat weer na oorlogen. En dan moest het werken worden. De Russen zouden nog steeds komen. Hè. Vroeger bij ons op het boert hingen stop de neutronenbom. En ik stier maar vakkenmois met me op Malieveld. En ik had alleen nog maar angst voor kernwapens en oorlog. Het weer een generatie die heel hard werken, maar ook hard weer. Op betrekkingsniveau. Hut in de opvoeding. En dus mem zei dan altijd tegen mij, ja, maar dat wist dus eerst, dus broddelapke. En dan dacht ik, broddelapke, wat is dat nou? En wat ik daarvan leerd heb van mezelf, en dat ga ik om kunnen draaien, is dat ik een hele oren relatie met mijn eigen band ben omgegaan daarin. Echt heel erg op betrekking, in de nabijheid, zonder oordeel. En minder op prestatie, maar meer in de warmte. Dus dat heeft wel mijn naam. Dat had mijn naam, zeker, ja. En ergens is het me dus geleerd, want toen ik het ken. Van dichtbij. Over verder beginnen, hè? Die verdere levensverloop. Nou, toen begon een beetje die carrière, denk ik. Toen kwam ze wat aan het werk. Politiek is uiteindelijk in. Waar lijf jij het moment dat toen interesseerde rechts in de politiek? Nou, PvdA, die hoorde schrikkelijk wat om. Vroeger kwam ze toch eigenlijk wel uit zo'n familie een beetje bij. Maar ja, dat zei dan net altijd dat je dat echt volgen moet. Ja, dus mem die had tijdens mijn Bennetiet zich ontzettend inspond voor de politiek. Ze zit in de provinciale staten van de Partij van de Arbeid. Weer een echte rere vrouw. En dan echt wel links feministisch bijna, door ik wel te zeggen. En dat ben ik minder. Ik ben wel Rutbracht, maar dan maast voor jezelf vechten. Maar als je als vrouw kunnen redden, en dat red ik op. Vind ik een hele belangrijke waarde en norm, dat wij als vrouwen nu sterk meidje in deze maatschappij nog steeds. Wat had mij daarin, ik ben altijd wel breed maatschappelijk geïnteresseerd en er zit in mij een heel sterk rechtvaardigheidsgevoel. En ik denk, ik kan zelf ook wel vechten matten in het leven, maar er ben mensen met een volle hudder vecht als ik. En ik had de koers toch ergens wel krijgen en daar ben ik dankbaar voor. Maar ik vind net dat dat alleen nog voor mij iets hoeft op te leveren. Ik vind dat ik, als ik een oordeel maar helpen kan, dan vind ik dat vind ik een maatschappelijke plicht om dat op die manier te doen. Ik kan zeggen van dat die basis toch wel thuis bij hem in het gezin had. Toen zei de schrik een beetje en zo kibberde eigenlijk wat de beste maatschappelijk geëngageerd, zoals ze dat zo mooi nemen. Dat het krijgen mij toch wel heel duidelijk het neerst dan ik best uitkwam, denk ik. Zeker. Ja, klopt. De mensen die in de politiek zie je het eigenlijk al jong. Kennismakers mij het politieke gebeuren, arbeidersmilieu, zei ze. Ja, klopt. En dat heeft wel de voedingsbodem best voor die, omdat ik bij een allerlei moment op te pakken, maar waar leidt het moment voor die om daar staat met de meisje? Dan mag ik even goed nadenken. Ik denk dat dat voor mijn eerste
de geboorte van mijn eerste zoon is geweest. Dat is, Jurre is geboren in 2006, dus dat zal om en nabij daar. Ja, je wordt dan volwassener, denk ik. En wat maakt die geboorte dan bij je los, dat zo toch van ja, nou moet ik de politiek in? Ja, ik denk de toekomst van letter. Okay. Die bewustwording, want er worden bijen geboren, maar ja, ook daar in de toekomst moeten we wel voor zorgen. En ja, hoe kun je daar invloed op uitoefenen? Je kan op verschillende manieren en dat maak je in je opvoeding. De verantwoordelijkheid die je neemt als ouder, en wil breder maatschappelijk loeken, wordt invloed haar, ja, dan zoals dat toch op die manier zo daarop interfereren moet. Dus dat had het mij wel gebracht. En dat ik word het meest gemotiveerd in de dingen die ze doet, misschien in die werk, Zeker, denk ik, maar ja. ook in die politieke carrière. Absoluut. Ja, absoluut. Ja, ik had 4 jaar Lino de specialisatie die ik heb voor een academische master had ik die voor psychiatrie. Maar de duidelijke hang naar kind en jeugd, omdat ik denk dat daar het gewoon begint en daar hebben we gewoon heel veel zorg, maar we daarvoor inzetten en nooit. Ja, net iedereen komt uit hetzelfde nest en had dezelfde mogelijkheden. En ja, had ik daar maar iets in betekenen kan om dat beter te maken. En dan vind ik dat het goed bij mijn post en bij mijn jet. Dus ja, dat klopt wel. Dat is wel wat de lijn in mijn leven. En ik weet dat vanuit je eigen schema veroorzaakt. Ja, deels wel. Omdat ik zelf net voor die kwetsbaarheid viel. Ja. Had zo ergens in dat leven een kar maken die ja, achteraf alles verloren? Ben dat soort momenten geweest? Dat ik een kamermaker had die alles verloren had in de... Dan neem ik zo'n moment van bewustzijn dat die zoon geboren worden. Dat er op een of andere manier een trigger is hier als de politiek in omgeeft. Ben er meer van dat soort momenten west? Waarvan nou achteraf zei van ja, dat had wel een keerpunt west? Ja, die ben er genoeg geweest. Ik denk sowieso de geboorte van al mijn baan. Wat iedere keer weer ja, heel bijzonder is en weer een heel oor individu is. En dat just nou zo harder worden. Ja. Dat ben wel de meest ingrijpende emotionele momenten in mijn leven geweest, denk ik. Ik had een keuze maken om op een gegeven moment alleen nog verder in het leven. En dat is een keuze waar ik nog steeds geen moment spiet van haar. Okay. Daar ben ik heel trots op. En zij is het nog steeds. En daar maak ik bewuste keuze in. Ja. Dat ik denk, ik ken het wel alleen nog. En dat red ik op. Ja. Dus daar zet ik een trots in. Aan de andere kant ben dat ik wel ingrijpende keuze. Hè? Want ik heb wel toch, nou, laat de baan eerst maar volwassen worden. Dan, maar nou, achteraf denk ik, nee, het is een hele goede keuze geweest. Hè? Maar ja, door daar weer wat in de ontwikkeling van je eigen baan in schema zien. Ja. Ja. Je hebt een grote baan, min of meer. Ja, mijn oudste die is een jongetje. Ja, precies. Mijn middelste werd 18, binnenkort. En dan een dochter van 16. Ja, dus het zijn eigenlijk al heel jong volwassenen. Klopt, ja. Zoals er in dingen waarom van diezelf? Ja, absoluut. Dat is vaak van ouders natuurlijk, de herkenbaarheid. Zo hadden we een spiegel voor. Ja. Zoals er in dingen van, goh, soms is de confrontatie met jezelf echt een lastige. En de benen houden die daar in de spiegel voor. Zeker. En die ruimte heb ik gelukkig ook, want ik zit net in de repressie. Ik zit in het contact en dan ben ik op mij zitten, vind ik helemaal prima. Mijn arts, dat is een hele sociale, hele warme jongen, meer introvert, meer sluiten. Dat ben ik net. Ik ben, en ik wil wel iets genuanceerder nog wat ouder worden. Maar dat is ook wel de maatschappelijke belutsenheid en een visie. Nou, mijn middelste, dat is een echt Westerijntje. Dat is echt een boefke, maar een Scot. Maar dat is Uze Stoutert. Ja, en mijn dochter, hoe ouder dat die wordt, hoe meer ik die spiegeltje... Dat ik denk, ja, oké. En dat vind ik altijd wel heel bijzonder. Ja. Waar ben je het meeste grutskop als het erom jost? Op mijn baan. Dat is duidelijk. Ja, absoluut. Ja, op alle treien. Ja. Van dichtbij. I've built my life around you, but time makes you bolder. Even children get older, and I'm getting older too.
Wij hier in die vragen om wat mij te nemen naar dit programma. Iets wat een speciale budgetting voor de hier. Ja, en dan is kiezen voor het noemen van Fleetwood Mac, wat we krijgen een landslide. Nou ja, we hebben een stukje van. Waarom was het even kiezen? Ja, en dit is en dan vragen ze correct om mij, hè, wat is het? Nou, dat ben mijn band en dit nummer omvat eigenlijk iedere emotie die ik heb in relatie tot mijn band. Waar gaat het nummer over? Ja, het gaat ook over dat er een verschoning komt in je leven. Hè? Dat is soms achterom just of dat er onvoorspelbaarheid in zit. En, ik heb wel een grote onvoorspelbaarheid in mijn leven hoor. Dus mijn mem is in 2015 plotseling verongelukken. Ik ben aan het werk. Mijn baan bij mij, want ze past altijd op het baan. We zijn een kangoeroe. Ja, dat is een enorme aardverschuiving geweest in mijn leven, ook in dat van de baan. Want dat had me echt wel, er is volle trouw gebeurd en mij. En dat had me mede echt wel uitzoeken om een hut te maken en ook voor jeugdzorg. Hoe lang het wordt voordat de juiste hulp krijgt wat er in nodig is. Dus er staan aardverschuivingen. Soms denk je dat je alles op een rit hebt en dan komt er iets in je leven en dan verschoot alles. Dat gaat dit noem maar ook hoor. Maar dat gaat ook over de verbindingen. Het gaat over een stukje zelfreflectie. Maar het gaat ook over een herinnering. Dat is het ouderwust, dat de jonge mensen achterblijven. En op een of andere manier, mijn dochter en ik had dezelfde muzieksmaak. En we hadden een gezamenlijke playlist en ik ben een soort met hem onderwijs. Die is behoorlijk sportief, dus dan mag je verreizen. En dan hebben we een gezamenlijke playlist. En ja, dit noemen we altijd beide heel stil, dus dit is echt, waar ik me heel erg makkelijk kunnen identificeren. Wat me emotioneel heel erg raakt. En dat is een risico, daar wil je werk van. Maar het is Wossa. Ja, ik vind het fantastisch, het trekt me alle keer weer tot in de kern. Ja, ik zie het heel bijna. Ja. Mooi, mooi. Dan bist druk bezet. Wat houdt hij het meeste bezig op dit steut in dit bestaan? Het werkje. We wisten het meest bedwaan. Waar maken ze die drukste voor? Nou ja, de politiek van deel natuurlijk, maar dat is een stukje van die leven, er is meer. In de breedste zin van het woord misschien. In de breedste zin van het woord, wat houdt mij het meest bezig? Ja, door de tijd komen is je op mijn baan goed te lonen komen. Dat vind ik mijn verantwoording en daar ben ik zelf eigenlijk net meer belangrijk in. Die tijd is voorbij. Op deze leeftijd haast het al dingen eigenlijk, hè? Want... Nou, tot zou vieren. Sinds de baan kennen ze volle meer wat dat betreft. Ik bedoel, zie je maar eens een huis en studie hoe moet al niet betalen worden. Dus dat vind ik mijn verantwoording. En zolang als ik het ben, ook altijd van mijn baan blijven zwaar en ze steunen weer nodig. Dat vind ik gewoon niet bij mij. Daar ben ik net zo belangrijk meer in. Wat drijft mij nog? Ja, ik heb een fantastische werkjouwer. Waar ik enorm volle stiepen van krijg en waardering. Waar heel veel teruggroeimogelijkheden van mij. Ik ben in kwarte tijd. Ik ben regiebehandelaar voor kind- en jeugdpsychiatrie. Ik ben voorzitter van de staf. Van verpleegkundige specialisten inmiddels. En dan manager inhoudelijk. En ja, ik vind het fantastisch werk. Ik geniet alle dagen van mijn team. We hebben maar samenwerken. Van een organisatie waar ik me heel goed in viel. Ik ben eerst bij Lentes, dat is helemaal prima. Die hebben alle kansen. Maar GGZ Friesland, die zeggen wat en die wil graag dat kan. En daar heb je een moment spijt van. Dus ja, maar heel veel passie voor ik daar 40 uur hoop ik de goede zorg. En vierde jaar, ik ben gepassioneerd en dat trekt het me altijd hinderliefhebber. Ja. En, die beste dokter zit er een beetje in? Die zit er nog zeker in. Ik red me nog maar heel vol. Als ik je spreekt van de keuze, zeiden ze al vroeger eigenlijk al terug de mem in, de zware in. Nou, best de helft van die leven verder, zeg maar zeggen. En dan zit er steeds in de zware, het een goede keuze geweest achteraf. Ook een no-way van zo steen. Net. Ik ga alles, ik ga bij het COA werken, in de psychiatrie, ik ga hier natuurlijk op een spoedeisende hulp werken, ik ga lang als transplantatiecoördinator werken. Ik vond het allemaal mooi, maar ook nou na je keuze mocht meidje, stel alles mocht door. Nou, dan ga ik archeologie studeren, dan ga ik in Egypte, in de woestijn graven. Ja, echt. Dat is echt wat anders. Ja, dat vind ik fascinerend. Ja, wat is die fascinatie dan? Ja, het verleden en het mysterie en de puzzels. En ik ga nou wel horen puzzels, die ben ik mooi. Ja.
Maar ik denk, ja, als ik nou, dan hier ik toch die orenkeuze wil maken. Ja. Ja, dus dat is heel hoors. Dat is inderdaad heel goed. Wat staan er nog zaken op het lijstje van die? Ja, die is absoluut nog dwaamast op dingen die is nog leren worst. Ja, is het maar. Ja, ik ga voor hier nog wel eens jongen naar zittingstroom, eventueel van geneeskunde nog. Maar ja, dan is ik haast van de fut op kleer ben, dus ja, dat is net realistisch meer. En die tijd kan ik net besteden waar het nodig is dan nou. Had ik wel overwogen. Ja, het is een beetje, ik wil wat maar de tijd. Soms komt er iets op mijn paard, daar anticipeer ik op. En ik ga nou mijn master hellen. Nou, dat is al knap, denk ik, als je dat nou nog opredden. Want dat weer net eenvoudig. Nee. Toch, dit is heel makkelijk. Ja. Dat, maar alleen nog wel. Dan is het idee dat er nou wat van dwaan moet, want dan zei de schrik, dat is heel makkelijk leerdest. Ja, maar een wetenschappelijk een artikel schrijven, dat wil Dat wel is even wel een eens. orenkoek of Ja, statistieken. ja. Ik had het opred, maar ja, ik zou me wel kunnen voorstellen. Ik ben wel, nou 2 hier, dat ik denk, ja, nou moet ik wel weer verder. Ik ben wel iemand, ik heb heel veel uitdaging nodig. Ja. Ja. Is er met de kennis van nou, hè? Een boodschap die sto aan die jongeren zelfs mij aan woest nog? Als waarom just? Misschien heeft ze correct, ik wil een beetje beantwoorden, maar Ja, dat, er is natuurlijk een soort dingen leerd in Ja. het leven. Als die kennis die snel Ja. heeft, als die hier soms misschien zo'n 18, 19 wees, hier zijn dingen ongezien. ja, dat je eigenlijk nooit eenzaam bent en dat het uiteindelijk wel goed komt. Ondanks dat je dat soms wel moest vielen. Ja. Ja. De energie gaat Ja. die richting wel uit die je eigenlijk Ja. zelf betocht had. Ja, En was misschien Ja. achteraf pas ja. just van, hé, dat het toch wel goed geweest. Is Ja. dat hem ongeveer? Dat en dat ik denk, nou, ik had wel opred. En daar ben ik trots op. Giete Schaafstaal, ik wil je danken voor dit gesprek. De openheid, nou ja, en het stukje waarin we even mij sharen mochten in die leven. Dank u wel. Toch bedankt. Ja, en wil je meer persoonlijke verhalen hebben van mensen ja, die in Noord-Friesland kleur jouwen? Blijf u volgen via RTV NOF en hartje dan naar de volgende aflevering van Dichtbij. Van dichtbij. Gasten uit de streek bij u zo'n tafel.